Je moet dus echt... Dat begint al bij jou, Sander. Je moet echt naar de mensen toespringen. En als ik hier sta, dan moet het dus niet zijn zo alleen maar een hupje. Maar het moet zijn dat ik echt naar de mensen toe. Nee, gewoon een andere. Nee, maar dat is elke keer. Jullie bedenken allemaal uitvluchten om iets te doen zoals goed. Je moet gewoon hierheen springen agressief en die anderen komen er wel uit. Let maar op. Ik ben Sjouke Skumas en ik speel je de rol van Rit Kapke. Ik ben Karin Cinema en ik speel je de rol van Bebbe. Nou, ik ben dus Wietske Velde en ik speel je de eigenwijze Berg. In de boppenzeel van het café in Bergeer repeteren jongelui van toneelvereniging Halbertsma de eenakter Rit Kapke is deer. Onder leiding van de schreeuwer van het stuk Gerard Wolters beziek je een oud merke op een nieuw vorm te jaan. Dochter en moeder en grootmoeder, dat is één familielijn, dus die lijken ook allemaal op elkaar. Ja. Oké. Die hebben ook allemaal hetzelfde aan, voorbij. Waar het niet echt overeind staan, Wietske. Nee, dat is wel rattig aan doen. Die stutsen we doen van de binnenkant, hè? Je kan ook wel van die hele kleintjes maken, gewoon als heel Ja, ik wild. doe het gewoon heel wild. Ja, dat weet ik. Bij het begin en alles laten doorgaan zoals het tijdens de voorstelling ook moet gebeuren. Betekent dat ook alles wat fout gaat en misgaat nu niet een reden kan zijn om te stoppen, maar we in ieder geval door moeten lopen. Al wordt het één grote chaos, we moeten het eind zien te bereiken. En nou hou je de kop dicht. Ik wil geen wet en geen lood meer. En ik verdien het. Als donders maar op. Ik zie dan niet. Dat zie ik nou. Kop dicht. Nou, de Beppe had dus, die vertelt een verhaal. Maar ze maakt het er eigenlijk een beetje haar eigen verhaal van. Zij wil dat het zo gebeurt en net alles. En daarom neemde Eltje in haar heel heeg hekje. Wat is dat dan weer voor onzin? Luisteren! Nog een keer. Je moet even echt boos. Het is, jij wil je verhaal vertellen, iemand onderbreekt je en dan moet jij dus boos worden. Dan bemoei je er niet mee. Goeie, ik ben Sander Veenstra. Ik speel je de mem van Rit Kapke in het stuk Rit Kapke is deer. Ik ben Marloes de Geest en ik speel je de wolf in het stuk Rit Kapke is deer. Ik ben Johannes de Boer en ik speel je de jager in Rit Kapke is deer. Ja, Gerard het een heel apart stuk, vind ik. Nou, dat is wel heel oors, maar het is wel een uitdaging. De jagers zeiden in Rit Kapke dat ze drugsbroeken mat en dat ze juist televisie mat zien. Nou, de regisseur bedoelt van... Ben die lezen net mijn boeken en dat vindt hij jammer. Ja, wel lallig, want hij bedenkt van die grappige stukken altijd. Nou, normaal broeken bij je drugs is verboden. Mijn oma had juist albroeken en volle televisie zien en ze mag geen boeken lezen. Squal is verkeerd en terwijl die normale leven mooiste mom is. En dat is wel heel erg opvallend. Daar gaat het ongeveer. Zal ik gaan nou deze zitten? Nee, Straks. doe je als je antwoord op je vraag. Krijg. Wat weer, dat vraag ik alweer. Zij wil kennis vergaren. Dat wist dat wel. Dat weer de vraag? Nee, jongens zijn ergernis uitspreken voor een band dat wat leren wil. Ben niet een squal holen om wat te leren. Dames die als ouders zwaar van de maatje. Begrijpt een heel dan niet. Ik in de school! Je denkt hoe? Dat bloest je. Ik wil naar school! En waarom dan wel? Omdat ik letterlijk maar aan denken hoe de als je aanvaren wil. Wat bedoel je? Dat is kennisvergadering was. Dat ding witte was. Dat ik?